Ja, de laatste tijd hebben we... het is van alles in de wereld. En plotseling weer Groenland, Greenland. Wat trouwens net green is, maar daar komen we haast nog wel even op. Wie volop in het nijs. Ja. En tot uw stomme verbazing is Noah Johansen uit Noord-Burgum. Naja. Naya. Ja, naam en thuisstraat. Ja, we hadden op, Joen. Niks. maar Naja, ook- van harte welkom. Ja, denk ik. Goed. Die komt daar oorspronkelijk bij en die hebben vrij van kom eens even langs en ik heb eens even daar wat dieper over praten. Want dan hebben we het net over de politiek, maar vooral even over het feit dat, ja, de eerste vraag die ik kreeg stelde, moet de muziek om van, dit was eerst toch voor eerst, hè? Jawel. Ja. Jawel. Jawel. Ah, zo. Kerst dat ik een beetje praten? Ja, zeker. Oké. Oké. Praat maar de taal die daar makkelijkst is, behalve Groenlands. Want dat Ja, hoe is die in Groenland, Luc? Ja, maar hoe best je in, ik zit even dood, hoe best je te landen komen van de Groenland of all places in Noord-Burgum? Ja. Met alle respect voor Noord-Burgum. Ja, mijn moeder had een Nederlandse man ontmoet. En toen is ze hierheen verhuisd. En toen was ik minderjarig, dus moest ik mee verhuizen. Hoe oud was je toen? 17. 17. Oké. Dus Oh, zat was net op de het grens. randje, Op het ja. randje, wel Ja. of niet. Ja. Dus Maar toen kwam je dus... zijn jullie meteen naar Noord-Burgum gekomen? nee, in Stiens kwam ik terecht. Maar wel in Friesland. Ja, wel in Friesland. Ja, wat wist je toen al over Nederland? Niks. Nee, ik wist niet zoveel van Nederland. Ik kwam in Nederland en toen dacht ik, hé, wat is dit? Het is helemaal plat. Ja. Geen bergen. Helemaal groen. Ja, Hele rare taal. heel andere taal. En Ja. toen moest ik Nederlands leren. Hoe ging dat? Nou, ik heb in 1,5 jaar tijd de taal goed kunnen leren. En toen verder gaan met mijn studie. Ja, Wat heb je gedaan voor studie? pedagogisch medewerker. Oh, Ja, ik werk met kinderen. Nou, Ja. nou ja, eigenlijk is dat een beetje internationaal. Maar je moet het natuurlijk wel toepassen op de Nederlandse cultuur dan. Ja, zeker. Ja. En, want ik vroeg je net al, we hebben een beetje gepraat al tussendoor. Je was minderjarig, een jaar nog. Ik vroeg je nog, was je anders ook meegekomen naar Nederland? Ja, dat weet ik. Ja. Moeilijk te zeggen. Het maakt natuurlijk... als ik nou 18 was geweest, dan was ik misschien op Groenland gebleven. Ja. Ging je op kamers wonen, ging je aan de studie. Of je probeert misschien wel. Als je dan nog geen keuze hebt gemaakt, dan ga je misschien even kijken. Hé, wat is er in Nederlands beleven? Ja, waar is mijn moeder Waar is mijn moeder Ja, precies. even op visite misschien. En dan kijken, ja. Maar het liefst was ik natuurlijk bij mijn familie gebleven, op Groenland. Want daar is de rest van jouw familie nog? Ja, ik heb een broer, mijn vader woont daar nog. En ik heb best wel veel familie Ja. op Groenland wonen. En nou is het wel in dit geval een emigratie. Het is geen vluchtverhaal van Nee. wat we vaker horen. Waarschijnlijk is het dan ook zo dat je makkelijk heen en terug gaat. Ja, Met welke regelmaat ga je? Of ging je en ga je naar Groenland? het liefst wou ik om de 2 à 3 jaar terug naar Groenland. Het is natuurlijk als je daarheen gaat, moet je wel even wat langer blijven. Omdat Ja. het best wel dure reis is. En het kost even tijd om daarheen te komen. Dat is ook zo. Is het een lange reis? Je gaat van Schiphol Je rechtstreeks gaat eerst naar... naar Kopenhagen of naar IJsland. Ja. Dus vanuit Kopenhagen vlieg je naar Groenland. Dat is ongeveer 5 uur vliegen. Ook nog, ja. We hebben nu een nieuwe luchthaven in de hoofdstad, dus het wordt nu wel wat makkelijker. We hoeven niet tussenvlucht te Geen nemen. tussenstop, nee. Tussenstop. Dus Maar het is toch best wel een onderneming. Dus als je de stap neemt, dan is het ook beter dat je daar wat langer verblijft. ja, dus je moet ook wel vrij kunnen krijgen van je werk. En ik heb Ja. nu natuurlijk een dochter, die gaat gewoon naar school. Die moet verplicht naar school. Ja, dan kun je niet zomaar zeggen, nee, we gaan even naar Groenland. Maar dat is bijzonder. Je hebt dus nu zelf ook een dochter. Ja. Je spreekt natuurlijk Groenlands. We hadden het er net al over. Dat is eigenlijk niet te herleiden naar een taal in de buurt. Of wat wij Nee, kennen. het is Groenlands, het is ingewikkeld. Het is ingewikkeld. Ja. Voed jij je dochter ook Groenlands op? Nee, dat valt niet mee. Nee, ik probeer haar wel sommige woordjes, zoals voor het slapen gaan, Groenlandse woordjes wel te rusten te zeggen. Wat is dat in het Groenlands?
Sinistouarin, hè? Jongen. Ja. Nou, Ja, heel bijzonder. Ja. Val je meteen in slaap? Daarvan, ja. Ja, dat val je. Nou, Ja, maar jij bent originele. Jouw roots zijn origineel Groenlands, hè? Want waar stamt dat van af? Wat is het Groenlandse volk? Nou, ze zeggen Inuit. ja. Sommigen zeggen Eskimo's, Ja. maar het is Inuit. Het is, sommigen vinden Eskimo een intimiderend woord, maar dat doet mij niet zoveel. Dat doet je nee, de Inuit. Dat is inderdaad. Dat is Inuit, Groenland. Ja. En dat is niet alleen op Groenland, denk ik. Nee, je Dat- hebt Groenland, Alaska en Ja. in Siberië heb je ook. Het is helemaal noorden. Ja. Van, Maar als jij terugkomt, hè, want jij woont nu hier. ja. Maar voel je, als je dan terugkomt, heb je dan ook het gevoel dat je daar landt van ik ben weer thuis? Ik ben weer thuis. Ja, Ja, hè? ik ben echt dan thuis. Dan kom ik daar. Oh, Ja. ik ben thuis. En dan voel ik me ook echt thuis. En dan zie je weer bekende gezichten. En dan groet je weer mensen die je vroeger mee op school hebt gezeten. Oh ja. En ik voel me helemaal thuis als ik daar kom. Maar als ik in Nederland weer ben, dan denk ik ook, ik ben ook thuis. Als je weer Dus in ik heb- Noordburgum komt, dan ben je ook weer, Ja, weer thuis. Ja. Dus, En als je nu, dat is zo thuis, en dan, hoe volg je dan wat er de afgelopen weken gebeurde? Gewoon die gekkigheid van Trump, die zelfs met militaire middelen Groenland tot zichzelf wilde. ja, brengen. ik volg het dagelijks. Ja. En ik praat ook met mijn familie, hoe ze zich voelen, wat gebeurt daar, voelen jullie ongerust? Of, ja, daar hebben we het ook wel, we hebben dan meer contact de laatste tijd. En hoe ongerust ben je? Hoe keken ze ernaar dan? Nou, ze zijn natuurlijk heel onzeker en zij willen natuurlijk ook wel dat het land groeit, ze willen ook zelfstandig worden, maar ook het valt niet mee natuurlijk met zo weinig mensen. En, Ja, want er wonen een kleine 50.000 mensen. Hè? Of iets ja, meer zo dan. is ja. Maar kun je dan wel als land bestaan, denk je? Los van Denemarken of los van Amerika als zelfstandig land? Want dat is natuurlijk, zoals Trump zegt, het is een ijsklomp. Mhm. Is natuurlijk niet helemaal waar. Maar Nee, maar het gaat nu natuurlijk omdat het warmer wordt. Het gaat, de permafrost, dat wordt ontdooid. Ja. Ja, dus, Dus de metalen en de aard... misschien wordt het dan makkelijk om grondstoffen eruit te halen in de Dat toekomst. zou best eens kunnen. Dus dat wil hij natuurlijk. Ja. Maar ik heb zelf, hoe ik er naar kijk, dat is wel niet belangrijk. Maar Trump is natuurlijk, die heeft rariteiten. Die bedenkt van alles. En volgens mij is het een soort proces van, die man die is niet goed bij zichzelf. Dus die vertelt van alles, we hoeven niet zo druk om te maken. Tot aan van, wat gaat er gebeuren? Dit wordt wel heel serieus. Hoe groot is de onrust dat er iets gaat gebeuren bij jou en bij je familie op Groenland? Best wel groot. Het is, je merkt het gewoon door je hele lichaam. Dat ik, onzekerheid. Je wil natuurlijk niet dat er oorlog komt. Nee. Dat wil je gewoon niet. Dat zie je genoeg in genoeg om je Oekraïne, heen, genoeg in andere landen. Ja. Dus voor mij hoeft het niet meer oorlog. Nee. Maar er was vorige week zaterdag was er een stroomstoring in de hoofdstad. Oh. En toen ging alles uit. En toen was er wel een soort van lichtelijk paniek bij sommige mensen. Ja. Ze denken, wat gebeurt er? Ze worden wij aangevallen. Dus gingen ze radio volgen. Maar er was op dat moment niet zoveel nieuws. Nee. En toen gingen ze, zoals bij mijn neef, die ging even rond door de stad rijden om te kijken, is er wel militair aanwezig of zo. Ja. Dus dat brengt toch wel wat onrust, maar het was gewoon een stroomstoring. Het was gewoon een stroomstoring. Ja. Maar dat tekent wel dat de onrust dus groot is. Want gebeurt er zoiets wat anders ook was gebeurd. Ja. Maar dat nu zou kunnen betekenen van, misschien is er wel iets aan de hand. Ja, precies. En je hebt denk ik dus genoeg contact met je familie nog daar, met je vader en je broer. Heb je nu ook zoiets van, ik ben blij dat ik hier in Nederland ben, of ik zou daar nu wel willen zijn? Ik zou wel daar nu willen zijn, gewoon. Gewoon bij elkaar zijn, bij familie. Bij elkaar zijn. En elkaar steunen. Ja. Ja. Heb jij ook plannen om terug te gaan, bijvoorbeeld met je dochter? Binnenkort. Ik zou dit jaar willen gaan, maar dus,
Het is nog even de vraag. We moeten even kijken wanneer Ja. we heen kunnen. Maar ik wil sowieso binnenkort naar Groenland. Ja. Ja. Kun je ons een beetje meenemen hoe Groenland eruit ziet? Wat is het allermooiste aan Groenland? Wat weten wij niet? Natuur en cultuur, natuur en in de zomer dan kan je, als je een boot hebt, dan kan je bootje varen en dan kom je zomaar op een plek waar helemaal niemand is, dan kan je rendieren tegenkomen, of muskusossen of vossen en het is ruig natuur, het is onvoorspelbaar. Maar het is je hebt bergen, je hebt geen bomen. De bergen zijn wat grijs. Ja. Je hebt geen bomen, hè? Je hebt geen bomen. Je hebt de struiken, ja. blauw bessen, zwarte bessen en planten waarvan je thee kan maken bijvoorbeeld. Oh ja. En het is een ruige, mooie natuur. Een ruige wildernis. En op dit moment dan heb je sneeuw natuurlijk. Dan kun je sneeuwscooteren of hondensleeën. Mijn oom heeft nog allemaal honden. Dan gaat hij wel eens even de natuur in met de honden. Met de hondenslee? Ja, met de hondenslee. Wow. Dus het is heel dicht bij de natuur. Ja. En de hoofdstad, hebben we het dan echt over een staatscultuur, wat we hier ook kennen? Of is dat toch nog wel weer anders? Ja, de hoofdstad is wel echt een hoofdstad. Ja, daar heb je alles, winkelcentrums, wat groot. En in het kleinere dorpen, daar is gewoon ook andere cultuur. Anders dan de hoofdstad. Zijn het de inwoners van Groenland, zijn het allemaal Groenlanders? Of is er ook veel import van het buitenland? Denemarken. Je ziet ook steeds meer Filipijnen. Die zoeken de mogelijkheid om geld te verdienen. Ja. Want die hebben allemaal restaurants. Bijvoorbeeld. En het is in de hoofdstad ook heel veel gemengd. Wat is nou een echt gerecht, een eetgerecht, een Inuit eetgerecht? Wat jij mist hier? Rendiervlees. Rendiervlees? Ja, dat... jongen, ja. Dat is super lekker. Ik kan me er iets bij voorstellen. Maar, het is lichtbruin vlees. En het is gewoon... Dat kun je niet kopen hier zeker? Nee. Je komt misschien in de buurt bij een hert. Maar dat smaakt toch net even wat anders. Nou ja. We moeten het afronden. Ja, helaas. Ik heb eigenlijk nog 100 vragen. Ja, maar misschien als het de aanleiding is, dan we weten je nog te vinden. En dan gaan we je misschien nog een keer uitnodigen. Ja, heel graag. Goed. Naya Johansen, zeg je dat zo goed, uit Neuburgum. Ja. Tegen dank. Ja, graag gedaan. En sterkte. En de groeten aan je familie. En we horen graag. We voelen met jullie mee. Ja, bedankt. Bedankt voor je komst naar de studio.